en met Noura Hamoud, belast voor het congres van vandaag. En jij, Glenn, voorzitter van OCAN. Ik ga eerst met Noura beginnen. Wat kan je ons vertellen van vandaag? Nou, vandaag was een dag dat georganiseerd is voor allen die interesse hebben in de Antilliaanse en Arubaanse samenleving en de jongeren van de Antilliaanse en Arubaanse samenleving in Nederland. Want wij van OCAN vieren vandaag onze 25-jarig jubileum. Maar wat wij belangrijk vinden is de toekomst. En de toekomst zijn jongeren. Dus vandaar dat dit congres speciaal in het teken staat van de jongeren. Glenn, wij ook als jongeren. Want daar blijven we blijven jong van geest. Als voorzitter van de OCAN, hoe heb je vandaag ervaren? Althans, tot en met nu. Nou, voor mij is het een dream come true. Hè? Want toen ik voorzitter werd van OCAN, was een van de eerste dingen die ik bedacht, we moeten met jongeren aan de slag. Dus een van de eerste wapenfeiten was dat we moesten een jongerencommissie hebben. En binnen die jongerencommissie, toen we die commissie begonnen, bleken er opeens heel veel jongeren te zijn. En een commissie bestaat meestal uit 6 of 7 mensen, maar toen hadden we een stuk of 20 jongeren. En toen dachten we, nou, met die jongeren moeten we dus iets gaan doen. Dus Noura is een leider geworden van een heleboel jongeren. En die jongeren hebben allemaal subcommissies gehad. Dus elke workshop die je vandaag hebt gezien, daar vormen jongeren een onderdeel, een subject, een onderwerp, nemen zij voor hun rekening. En wat ik zie is vandaag dat we zien dat de jongeren een prestatie hebben geleverd. Dit congres hebben zij helemaal zelf georganiseerd. Met onze steun uiteraard. Maar het is hun werk, Noura als aanvoerder. Zij zijn onze nieuwe leiders. Hè? Dus we geven ze ook een platform om hun talenten te laten zien. En een van de belangrijkste dingen, en daarom zeg ik het is a dream come true. Als je droomt, dan denk je altijd van oké, het kan. Maar als je het ziet staan, dat je het voor je ziet gebeuren. En dat het voor mij ook een verrassing is wat ze allemaal doen. Want op papier zie je wat ze gaan doen. Maar dan zie ik wat ze gepresteerd hebben. Dan ben ik ontzettend trots op ze. Gewoon ontzettend trots. Jongeren, zoals Glenn het al zei, jongeren, dat zijn de toekomst. We moeten ze de kans geven ook. Wij als de andere jongeren, de oudere jongeren, moeten hun de kans geven ook om dat waar te kunnen maken. Ik zeg zelf altijd, dream big, but take it one step at a time. Hoe sta jij daar tegenover, Noura? Ik denk dat u gelijk heeft. One step at a time. En wij jongeren denken altijd dat wij de hele wereld aan kunnen. Kunnen we zeker. Maar inderdaad, stapje voor stapje. Die komt er wel. Met geduld. Je moet het inderdaad samen doen. Zoals ik altijd zeg, je moet het bundelen. De jongeren die, zoals Noura dat zei, denken vaak dat ze de wereld aan kunnen. En ze kunnen dat ook, zegt ze. Maar er is zoveel ervaring bij de andere jongeren waar ze gebruik van kunnen maken. En wij moeten ook bereid zijn hun dat te geven. Nou, een van de dingen die we zien als het gaat om jongeren. Jongeren delen met de ouderen gewoon dezelfde, je zou kunnen zeggen, inzichten. Maar we hebben de ervaring om die inzichten die ze verkrijgen een soort van diepte te geven. En soms in het bestuur zien we dat de jongeren, als ik iets zeg, zie je ze een beetje, ze weet zij niet. Maar dan trekt ze non-verbaal weg, is het ergens niet mee eens. Maar dat is niet erg, want op die manier steunen we elkaar. Want wanneer ik mijn gezicht wegtrek, wanneer ik het ergens niet mee eens ben, en zo help je elkaar en zo kom je verder. We hebben de ervaring en wij kunnen overzien en ze hebben het elan. Want ik denk dat als jongeren moet je ook niet alleen maar beren op je weg zien. Als jongeren moet je gewoon de mogelijkheden zien. En wij met onze ervaring kunnen soms zeggen pas daarvoor op of pas daarvoor op. Maar niet om te remmen, om in ieder geval een beetje te gidsen. Dat is belangrijk. Vandaag hier met het jongerencongres Antipositief. Je hoorde het net van Glenn en van Noura. Je moet het samen doen. De ouderen of de andere jongeren, die hebben de ervaring. De jongeren hebben het enthousiasme. Zij zijn de toekomst. 25 jaar OCAN. Nogmaals, masha pabing. En het blijft hier niet bij. Nee, tuurlijk niet. Als je bedoelt dat het hier niet bij blijft in de zin van dat we klaar zijn met ons werk? Nog Nee. lang niet. Want het werk is pas afgelopen als organen als OCAN en MAAP echt niet meer nodig zijn. Want het moet zo zijn dat in onze samenleving het vanzelfsprekend moet zijn dat Antillianen en Arubanen gewoon een plek hebben in de samenleving. En zolang dat niet het geval is, nos miste da lucha, moeten we doorgaan om onze stem te laten horen en op te komen voor de mensen die niet voor zichzelf kunnen opkomen. Terwijl je het hebt gehoord, si abonotate, nos citate, www.nostv.com, Kedembosala.